Even lekker touwen vermalen. Is met een boek droog? Nee, weg van mij. Ja! Oh, zeg ik het, hé! De club is weg. Ja, maar ik gewoon niet. Nee, dat is niet. Man, Ja, kapot. Ah, kom maar! Ziet geen kut, dan weet je niet hoe je moet stoppen. leuk. Het is leuk hier. Ik hoef niet mee te lopen. Jawel. Wow. Ja, jij zit ook chauffeur of nee? Oh ja. Bam! Wat bestellen voor degene die. Nou, zet ik je masker op. Ja, het is 2, 1 en klaar. Trek hem maar uit. Ik ga het doen, ik ga het doen. Wensen we alle 19 LVK-finalisten heel veel succes. En de filmpje zal het niet liggen.